Mijn houten snijplank schoonmaken, want die heeft natuurlijk ook onderhoud nodig. Ik heb een makkelijke tip om hem hygiënisch schoon te maken. We hebben natuurlijk allerlei verschillende soorten snijplanken. Plastic, hout, steen, van alles. Ik heb een houten snijplank en die doet het al zo lang, dus waarom zou ik een andere kopen? Nu willen jullie natuurlijk weten, hoe maak ik dan zo makkelijk mijn houten snijplank schoon? Nou, het enige wat ik nodig heb is zout, keukenzout en een citroentje. Nou, dat hebben we altijd wel in huis. De plank strooi ik in met keukenzout. Dan doe ik mijn citroentje in 2 stukken snijden. Doe eventjes een paar druppeltjes over de plank met zout heen. En dan neem ik de andere helft van de citroen waar alle sap nog in zit. En daar wrijf ik mee over de plank. Ik doe nu wel zo, maar hoe de vleug is van de plank, dat is altijd het beste. Want dan komt het ook in de poriën van het hout en dan wordt die lekker schoon. Dan hoef ik eigenlijk niks meer of niks anders te doen dan het water aan te zetten. Lauw, warm, niet te heet, is niet echt nodig. En je spoelt hem af. Je dept hem eventjes met een schone doek uiteraard, plaf, plaf, plaf. Nou, en je kan zo weer je kippetje gaan snijden. Belangrijk is om de plank niet in de vaatwasser te zetten. Dan wordt hij veel te heet gewassen. Hij kan krom trekken, hij kan breken. Dus niet in de vaatwasser. En wat ook belangrijk is dat je je plankie niet plat in de kast legt of op het aanrecht. Nee, als je hem niet gebruikt, dan zet je hem rechtop, want dat voorkomt kromtrekken. En wil je je plank helemaal mooi houden, eens in de zoveel tijd heel dun insmeren met een beetje slaolie of druivenolie. Dan blijft hij prachtig mooi, gevoed en wel. En kan jij lekker je kippetje erop snijden. Oh ja, ik vergeet nog één belangrijk ding. Doe het niet met olijfolie, daar wordt het zo plakkerig van. Niet doen. Ik hoop dat dit weer een goede tip was. En hebben jullie goede tips? Plaats die dan hieronder. Vind je de tip leuk? Geef me dan een likeie. Je kan me ook volgen op YouTube, TikTok, Instagram en Facebook. Nou, dag! Tot de volgende keer weer.